Hé, maar je zoon zat ook in de zaak. Ja. Ga je het overnemen? Ja hoor. Mooi, jong. Hij zit in de proeftijd. De proeftijd. Ja, hè? Ja. Kan hij nog ontslagen worden of niet? Hangt erom, hè? Kiele. Nou, Leo, bedankt. Ja, kijk eens. succes ermee. Heren. Ja, beste. Jo. Tot de van. Tot de volgende keer. Alweer een tevreden klant. Dit is een juwelierszaak, de oudste van Leeuwarden. Ja, Ferdinand, die is hier begonnen. Ja, in 1891 heeft oom Ferdinand het overgenomen van firma Reinders. En daar is mijn opa door opgeleid. Ik ben hier geboren, ook al een hele tijd geleden. Vader, moeder en 8 kinderen. Ik ben van 1938. En je bent dan ook nog heel tijd in de Ja, zaak? nou ja, zo ik ben. Ja, ik vind het leuk, dus ik ga maar gewoon door. Ja? Ik kan de hele dag wel in de presentatuur gaan zitten, maar dan ga ik aan de drank. Ja. Ja. Ik net aan. Dat moet me niet. Nee. Nee. Maar wat vind je nog zo mooi aan de zaak? Hey, mensen. Elke dag andere mensen. Dat is toch fantastisch? En een tevreden klant, ja, dat is het mooiste wat er is. Nee, ik doe het dan met plezier en hij neemt het maar over als ik... Ja? Maar en nou dan, want je werkt wel together, toch? Je bent beide in de zaak. Ja, we zijn hier altijd samen druk bezig. Ja, voor één man is het hier ook veel te druk. Want we doen nog alles zelf. Reparaties, sieraden. Hier, zo'n bordje maakte oom Ferdinand even met de hand. Dat is toch knap werk, hè? Wie het voor die ik een logisch gevolg, dat is de zaak van die Heidhoer en Immershoest. Ja, dat is een beetje natuurlijk gegaan. Ja, hè? Ja, toen mijn moeder wat minder werd, toen ben ik hierbij gesprongen. Nou, dat is nou al 5, 6 jaar zo. Dus dat gaat allemaal prima. En de dagen komen hier altijd wel voorbij. Maar en de gearworking dan met de zoon, hoe gaat dat? Ben je het wel een beetje eens met zijn naar je koers of heb je nog een naar je koers? Nou, dat moet u maar zelf weten, hoor. Ja? Ja. Ja hoor, dat gaat prima. Ja. En de mensen zijn altijd erg gecharmeerd van deze authentieke zaak. Dus ja, die moeten we ook zo min mogelijk aan veranderen. Ja, Dat heeft wel zijn charmes. En we hebben natuurlijk wel de allernieuwste horloges. Dus dat gaat allemaal wel mee. Ja. Maar ja, antieke horloges of mooi zilverwerk, ja, dat zie je verder nergens. Geboortelepels. Ja. Maar dat hoort er in. Zeg Ja, maar. natuurlijk. Ja, hè? Ja, want al het andere spul, dat weten de mensen elders wel te vinden. Dus je moet wel iets unieks hebben. Nou, en unieker als dit wordt het niet, qua zaak. Klets. Ja, je ziet het al, de tent staat vol. Er komt nog steeds meer bij. Ja. En er gaat 1 ding af en er komen 2 dingen bij. Ja, En doch je dat dan? dan of de zoon? Hè? Doch je dat dan of de zoon? Ja, ik ben hier nou de baas. Oh. Hangt er vanaf wie je het vraagt. Nee, we doen het samen. Wat voor heid heeft hij? Nou, hij is altijd bezig in de winkel. Dus hij is altijd druk. Ja, hè? Nou ja, en als je andere mensen ziet van deze leeftijd, dan mag je nog wel van geluk spreken. Er ligt altijd werk. Het meeste is toch repareren, hoor. En is dat leuk, dat repareren? Ja, het wordt weer netjes. En ze kunnen het weer dragen. Of het loopt weer. Nou, dat vind ze prachtig. Maar je kent dit nog altijd, ja, dat hele liedse fine Ja. spul. Daar hebben we geen moeite mee, hoor. Ja, het wordt natuurlijk nooit beter. Maar ja, als je echt gaat bibberen, dan wordt het niks meer natuurlijk. Dan is het afgelopen. Nee. Maar dan kun je altijd nog wekkers gaan maken. Ja, die ben wat grutter. Ja, die ben wat grutter, nou. Ja.